Como nos enviamos junto con los entrenadores Gugino y a meeting junto con mi señor Gico Sainz. Señor Gico Sainz está autor de book World Cup Curaçao. E den boek é para quieto na no selección de Curaçao e ruta com nossa cana quando nós chega a Copa Mundial que começar fim de semana aqui. Tá pensando sobre papo com over de boek, vai explicar nós que cultura é boek tá, se um boek de futebol of toch outro ângulo não den boek, pero em todo caso é interessante. Tem que bisa seca assim patrões saco, o senhor Cosains de Bélgica. Ela nasce na Bélgica, está vivendo na Curaçao. Nós vamos entrevistar na holandês. Pero é time que sempre tem agora me apoiado em Copa Mundial da Bélgica, que me permite gosto mais de creio que aqui não conheço agora aqui. Pero nós também para ver time seleção de Curaçao. Se quer encontrar algo de Bélgica também, agora ele. Você não sabe Kiko da Kiko, pero sim. Great, maar met België sempre me apoia het team in de Copa Mundial, pero naturalmente word ik Curaçao in de finale. En ons tour ta Curaçao. Dirk Kozijns. Masha, dank je Gino. Aangenaam dat je er bent. Ja, wederzijds. En leuk om te horen dat je ook een boontje hebt voor de Rode Duivels. Ja, de Rode Duivels, ja. Zo wordt het nationaal team van België genoemd, de Rode Duivel. Dat klopt, ja. Net een gouden generatie achter de rug. Ja. Jammer genoeg dat ze geen grote titel hebben behaald. Hè? Ja, nog Europees, nog wereldtitel. Het ging aan een zijden draadje tegen Frankrijk in de halve finales, maar ja. Het was uiteindelijk de derde plek en het was een ontzettend mooi resultaat. Ja. Maar ja, er zat misschien wel meer in. Ja. Maar voor mij blijft toch generatie 86, 90. Enzo Schifo, Gerrits, Michel Prudhomme, daarvoor met Jean-Marie Pfaff. Och, ja. De Rijk, de Smet, dat soort spelers. Je kent ze goed, joh. Ja. Georges Gruen. Ja. Georges Gruen, ja. Dat was voor mij... Hij was degene die tijdens de barragewedstrijden, voorafgaand aan het WK in 86, in de Kuip, in en tegen Nederland, heeft gescoord België naar het WK kopte. Ja, dat Nederland in 86 thuis bleef. Ja. Toen kreeg de spits van Nederland de schuld. Hij moest mee verdedigen en dat deed hij niet. Arme John van Loen. Oké, laten we het over Curaçao hebben. Curaçao heeft de WK gehaald. Hij heeft een boek geschreven. Maar eigenlijk daarvoor, wie is Gico Sainz? Waar woont u? Woont u op Curaçao? Bent u tijdelijk hier? Hoe lang al? Vertel een beetje over uzelf. Ja, is goed. Ik ben geboren in België en ik ben op, laten we zeggen, 34-jarige leeftijd ben ik naar hier gekomen, destijds met mijn gezin. Dus mijn zoon is in feite een Yukorsho, Pasombra Sumamata Juditera. Oké. Maar zij wonen in Nederland nu. En u bent hier gebleven? Ik ben hier, maar we zijn heel goed met elkaar. Hè? Dus zij trouwens, Janine Isenia is haar naam. Ja, sorry Janine, dat ik dat eventjes op televisie zeg. Maar Janine is bezig met de papiamentstalige vertaling van dit boek. Van dit boek, oké. Ja, want kijk, het is al in het Engels en het Nederlands geproduceerd, het boek. Al beschikbaar in hardcopy. Ook als e-book. De Nederlandse versie apart en de Engelstalige versie apart. Maar zij is met de papiamentstalige vertaling bezig. En dat is een behoorlijke effort. Ja. Want weet je, het gaat om de nuances, hè Gino? Klopt, ik zal maar een voorbeeldje geven. Ze was hier onlangs op het eiland, heel kort geleden. En toen zei ze, basisopstelling, hoe zeg je dat in het papiamento? Ik zou het niet weten, eerlijk gezegd. En ze vroeg dan haar vader en nog andere mensen. Minsa, basisopstelling, que palavra tá? Dus dan kwam ik, en dat komen we dan zo bij in het verhaal, kwam ik bij een lokale jongen die ik al 20 jaar ken. Ik noem hem Briegel, maar daar komen we nog wel toe. En ik zeg, zij vragen hem, Briegel, hoe zeg je dat, basisopstelling? Alinea Shongno. Dus bij hem ging dat, zo kwam het eruit. Dus ze doet de vertaling, maar we hebben ook hulp van bijvoorbeeld dan Briegel, die kan worden ingeroepen om net die nuances. Want ik wil niet dat het eventjes een snelle afhaspeling is. Ja. We gebruiken soms ook wel eens het Spaanse woord plantel, wat vroeger... Wat? Plantel, oké. Maar dat werd ook vroeger vaker gebruikt. Ik zal het daar doorgeven. Maar het boek moet ook in het Frans vertaald worden. Hè?
zijn niet, je hebt de Vlamingen, ja, maar je hebt ook de Walloniërs in België. Ja, maar Die moeten het ook lezen. ik heb het geschreven, maar het is heel goed dat je dat zegt. Geschreven voor Curaçao, uiteraard. En wat zijn dan de talen? Ja, Papiamento, Nederlands en Engels. Ja. Maar als je het zegt over Frans, het grappige is, ik werd gisterochtend, kreeg ik een e-mail binnen van een Franse journalist. Ja. Hoe die aan mijn gegevens is gekomen, ik weet het niet. En hij zegt, kan ik contact opnemen met jou voor een interview over Curaçao? Ja. En dan tussen haakjes zette hij erbij, ik heb meer dan 50 miljoen followers in totaal op social media. Ja. Dat is van het netwerk Brut. Okay. Dus morgen vroeg heb ik een interview met hem. Dat is in feite heel apart. Ja, volgens mij een paar weken geleden waren journalisten van L'Équipe op het eiland. Dus het Franse sportblad. Misschien is dat indirecte connectie. Dus misschien hebben ze al iets gepubliceerd en dan zien de anderen dat en willen meer mensen informatie hebben. Juist, Curaçao, we worden wereldwijd bekend. Dit is de beste marketingcampagne ooit, zonder dat je er in feite effort moet voor doen. Want het Curaçao is nu een magneet voor de wereld. Hè? Ja. Dat is heel mooi. Ja. Hoe bent u eigenlijk op Curaçao beland? Nou, goeie vraag hoor. Nee. Dat is in feite van de liefde. Okay. Ja? Dus in feite toen ik als klein jongetje, ik zal even een verhaal vertellen, als klein jongetje van 10, kwam mijn moeder thuis van de Macro. Ken je dat? De Macro. En zij had bij zich een mascotte van Argentinië. Zoals zo'n spaarpot. En dat was zo'n mascotte met zo'n hoed. En op de voorkant stond er Argentina 78. Yes. En ik ging tot dan wel naar de bibliotheek, maar ik las niet echt graag. Maar ik had thuis een wereldbol, een verlichte wereldbol. En ik wist precies waar Argentinië en al die andere landen lagen. En het intrigeerde mij. Dus ik begon daarover te lezen. Ik zag, wow, als het bij ons winter is, dan is het daar zomer. Ja. Ik las ook veel over de emigratie vanuit Europa naar Argentinië. Ja. En ik begon een beetje over de cultuur, over de mensen en zo verder te lezen. Dus toen ik 10 jaar was, had ik zoiets van, ik wil naar Argentinië. Dat zat gewoon in mijn hoofd. Niet omdat ik niet van mijn land hou, maar gewoon omdat ik wou gaan exploreren, gaan ontdekken. Ja. En het grappige was, tijdens het WK in 1978, dat is ook de eerste keer dat ik in aanraking kwam als 10-jarig jongetje met het WK. Wij hadden een Franstalige buurman. Okay. En die kwam bij ons thuis en die zei, hey, ik heb een kleurentelevisie. Maar ja, in die tijd was hij de enige in de wijk die een kleurentelevisie had. En hij zei, komen jullie bij mij naar de finale kijken? Dus zo is bij mij ook de liefde voor het voetballen en het WK gegroeid. En in België, dat zal je waarschijnlijk omdat je al zo'n voorliefde hebt voor België, nam mijn vader mij als 8, 9-jarig jongetje al mee naar Club Brugge. Dat is mijn ploegje in België. Maar Club Brugge was toen een Europese topploeg. Keulemans, ja, maar dat was toen nog de tijd daarvoor, net daarvoor. Okay. Dat was met Van der Rijken, met Raoul Lambert, ik weet niet of je dat iets zegt, die naam, Birger Jensen, die fantastische kipper. Ja. Dus dat waren alle, Julien Kools, die nog bij de Rode Duivels ook speelde. Dus, en dat was een ploeg die het ene mirakel na het andere teweegbracht. Bijvoorbeeld, ik zeg maar iets, ze verloren de halve finales van de huidige Champions League in Turijn tegen Juventus. En dan moesten ze thuis vol aan de bak. En dan, ze lapten het hem, ze deden het gewoon. Dus dat stadion ontplofte en ik mocht dat allemaal meemaken. Dat was het een fantastisch mooi geschenk. Daar ben ik mijn vader nog altijd dankbaar voor. Ja. En daardoor is liefde voor voetballen, liefde voor Zuid-Amerika. Ja. En dan kom je uit op een stipje in de Caribische Zee, Curaçao. Ja. Weet je, en Curaçao, als je dan in het Spaans dan zegt, corazón, weet je, het is heel nauw met elkaar verbonden. Hè? Dus het is iets aparts en het zijn zaken, weet je, die gebeuren gewoon in het leven. Oké, het boek World Cup Curaçao. Hoe bent u op het idee gekomen om een boek over Curaçao en voetbal te gaan schrijven? Maar in feite, ik zal eerst het moment van de emotie omschrijven. En daarna kom ik aan zogenaamd de logica waarom ik daartoe gekomen ben. Het moment van de emotie kwam natuurlijk uiteraard tijdens de laatste wedstrijd in Jamaica, waar het gebeurd is. Ik heb het toen bekeken, de wedstrijd,
met vrienden bij Plaza Snack in Otrobanda. Oké. Want ieder jaar kijken wij daar in feite naar de Champions League finale. Dat doen we al jaren. Oké. Ja? Nu, we zaten daar en ik voelde natuurlijk, je voelde een hele aparte sfeer. Hè? Weet je, een sfeer van hoop. Want natuurlijk, de wedstrijd ervoor hadden ze heel goed uitgepakt. En ja, je dacht van, oké, wat zal het zijn? En daar waren er enkele mensen die zeiden, ja, maar die Jamaicanen, dat zijn zo'n stevige kerels en al. En ze zo spelen heel fysiek voetbal. Ja, maar toen kwamen ze op het veld. En dat veld zag er in feite niet uit. Nee. Want als ik mij niet vergis, is dat in feite ook het nationale stadion waar de atletiekkampioenschappen plaatsvinden. Ja. Ik ken dat vroeger, omdat ik vroeger dikwijls... Ik volgde alles bijna wat Usain Bolt deed. Dus ik dacht van, oh, dat is dat stadion met die blauwe atletiekpiste eromheen. Ja. En dus toen keek ik tijdens die wedstrijd en ik voelde een enorme, weet je, opwinding. Net zoals ik dat bij de Rode Duivels had. Een enorme opwinding, spanning, meeleven. Oh, een en al één brok emotie. Ja. En natuurlijk, die wedstrijd was ook één brok emotie. Dat was niet dat was een rollercoaster. Ja, als je hartkwalen hebt... Nee, dat was niet goed. Dat is niet, ook verontwaardiging, hoogtepunten, laagtepunten, alles zat erin in feite. Toen uiteindelijk dan de kwalificatie in feite was en die ontlading was er, dronken we daar nog enkele biertjes, het hoort erbij. Ja. En dan gingen we naar de Netto-bar. En ik weet, op een gegeven moment zeg ik ga naar huis. Maar dan zie ik plots Jesse, en die staat ook in het boek, dat is Judy Corso. En hij zegt, hey Guy, en wij een beetje praten en al. En hij vroeg bijvoorbeeld mij, zegt hij, Guy, zegt hij, en, zegt hij, wat quiere tabira campeón de mundo? En zo begon het. Weet je, oké, we gaan terug naar de Netto-bar. Dan dronken we nog enkele biertjes en al. Dus. En uiteindelijk, toen ik dan zanderdaags thuis kwam, niet zanderdaags opstond, sorry hoor. Dan dwarrelde er van alles door mijn hoofd. En ik heb natuurlijk, omdat ik in het verleden al dat WK-boek over de Rode Duivels geschreven had. In 2004 had ik ook een boekje over het EK geschreven. Dat ging dan over Oranje en de Rode Duivels hand in hand. Dacht ik van, weet je, het heeft mij zo geïnspireerd, het heeft mij zo geraakt. Ik ga er een boek over schrijven. Ja, En het is in feite heel apart hoe dat tot stand gekomen is. Dus u bent er dus niet, laten we zeggen, lang geleden mee begonnen. Het was echt na de kwalificatie, nadat het een feit werd. Ja. Met emoties erbij, toen dacht hij, ik ga dit doen. Ja. Dus u heeft het boek redelijk snel geschreven. Ja, jawel. Maar ik heb er ook ervaring mee. Ja. Dus ik heb er ervaring mee. Het gaat ook om creatief zijn met de manier waarop je zaken schrijft. En soms gaat het heel snel. Soms was ik om 4 uur 's nachts aan het schrijven. Soms schreef ik door tot 2 uur 's nachts. Maar dan ga je niet om 4 uur opstaan natuurlijk. Ja. Het is het een of het ander. Ja. En soms heb je dagen dat je zegt van oké, ik heb geproduceerd, maar je leest het opnieuw en je zegt dat is het net niet. Nee. Dus weet je, schrijven is ook schrappen. Schrappen en schrijven. Ja. Maar natuurlijk, ik heb dit als team gedaan. Ik heb het natuurlijk zelf geschreven, maar ik kon de inhoud van dit boek niet schrijven zonder het team waarmee ik het voorrecht heb gehad om ermee te mogen samenwerken. Oké. En met zoveel? Wat zeg je? Het team, hoe groot was het team? Wel, kijk, wat ik daarmee bedoel is, ik spreek over team omdat voetbal is een teamsport en je doet het met z'n allen. Ik ben in feite, misschien heb je zin in een kleine anekdote? Ja, natuurlijk. Oké, ik zit bij de padel, na het WK, na de kwalificatie. En dan zeggen mijn vrienden, Engie, ga je een boek schrijven? Ik zeg, ik ga een boek schrijven. Ik zei, ja, maar weet je, waar moet ik beginnen? Het zou wel leuk zijn als ik toegang heb tot de staf of spelers of wat dan ook. En iemand zegt tegen mij van mijn vrienden, ik ken Dean Goré, een hele sympathieke man. Ik woon in Otrobanda. En zegt hij, ja, soms zie ik hem wel. Zegt hij, maar ja, hij is nu en dan ook in het buitenland, dus... Ja. Maar ik vond het heel leuk. Maar ik dacht bij mezelf, ja, hier kan het niet veel mee, want ja, soms zie ik hem wel. Ik ga niet wachten tot hij hem ooit eens ziet, snap je? Maar wel sympathiek wat hij zei. Maar dan natuurlijk, de week daarna zit ik bij mijn kapster. Ja, je kijkt naar mij nu en je zegt, hoezo zit je bij je kapster? Ik ga het je vertellen. Ik zit bij mijn kapster Jolanda. Dat is in de Nieuwstraat in Otrobanda. In Punda. En zij zegt tegen mij, hey Guy, hoe is het met je? Hey, geweldig, die kwalificatie. Ik zeg, ja. Zij zegt, ga je boek schrijven? Ik zeg, ja, ik ga een boek schrijven. Ik zeg, as a matter of fact, ik op zoek naar
Dien Goré. Ah, maar zegt hij, zegt ze, ik ken Dien. Ik zeg, hoezo? Ja, zegt ze, hij traint mijn dochter bij de U17. Oké. En zo is het gegaan. Ja, en zo kreeg je de contacten. Ja. En via Dien ook verder. En als dank voor dank ben ik nu geen klant meer bij haar. Waarom? Want de keer daarna zei ik tegen haar, scheer maar alles eraf. Ja, dan hoef je niet meer te gaan. Dus, maar ja, je ziet, zo gaan Ja, de zo connecties gaat- dan. Hè? Ja. Maar wat voor een boek is het? Is het wat de mensen in het algemeen gewend zijn? Een boek over voetbal met spelers en informatie over spelers en selectie en dat? Of, want u schrijft over Zeg maar sport. jou hoor. U schrijft over, je schrijft over sport, maar je bent een econoom, hè? Ja, ik ben econoom, onder andere, ja. Dus is de approach meer wetenschappelijk? Is het voetbal? Nee, Welke richting gaat het ik op? zou je zeggen, dit is een luchtig boek, maar wel met dieperliggende boodschappen. Ja. En misschien om je een idee te geven, kan ik kort de inleiding voorlezen. Dan heb je een idee van, Ja. weet je, waar gaat het een beetje Ja, naartoe? doe maar. Ja, Ja? doe maar. Dan zal ik dat even doen. En gelukkig, ik heb aan mezelf gedacht, het lettertype is groot genoeg, ik heb geen bril nodig. Oké. Ja, daar heb ik ook last van. Oké, de inleiding. Hè. Als een Britse kwaliteitskrant een artikel schrijft met als titel Curaçao Complete Fairy Tale with battling draw in Jamaica to qualify for World Cup, dan weet je hoe laat het is. Dan resoneert het wereldwijd, dwars door alle grenzen en culturen heen. Want ja, Engeland is de bakermat van het voetbal. En daar heeft Curaçao met haar Blue Wave de Noordzee voor heel even azuurblauw gekleurd. Alleen, dit keer zijn dromen geen bedrog. Dit keer is de wereld getuige van een stukje geschiedenis waarbij de kleinste natie ooit zich weet te kwalificeren voor het grootste feest. Het WK Voetbal 2026. Ontlading, euforie, trots, een traan, een knuffel, verbroedering. Geen sport ter wereld die zoveel emoties oproept als voetbal. Koningvoetbal. Wie houdt ons nu nog tegen, hoor ik bij de nettobar. Aan het woord is Jesse, Judy Corso, wanneer hij mij vraagt of we wereldkampioen kunnen worden. Of zijn broer Roland, hier met vakantie, die zegt dat hij graag tegen Nederland zou willen spelen. Zeker weten dat we een kans maken, roept hij, alvorens te schreeuwen naar voorbij toeterende auto's die de roes van de overwinning uitschreeuwen. Ach, laat ze zeggen wat ze willen, maar wij gaan naar het WK. Ja. En ja, we gunnen het die Italianen ook, van harte. Ja. Een mens vraagt zich af, waar komt het toch vandaan, die gedachte dat Curaçao zich ooit voor een WK zou kunnen plaatsen? Loopt er ergens zo'n gek rond? Of beter gezegd, iemand die destijds voor gek werd verklaard en op hoongelach werd onthaald? Zo iemand die durft te dromen, of wie weet, geraakt werd door een moment in de geschiedenis van het WK, voetbal. Hij bestaat, beste mensen, en ik zal het hier met jullie delen. Believing all the time, zegt toptennisser Carlos Alcaraz. Wanneer hem gevraagd wordt hoe hij in godsnaam zijn halve finale op de Australian Open weet te winnen nadat zijn lichaam begint te sputteren halverwege de wedstrijd. Die avond in Kingston zien we onze jongens vechten voor elke grasspriet. Met een over mijn lijk mentaliteit. Met elkaar, voor elkaar. Een huzarenstukje dat het voetbal overstijgt. Zet je schrap, want ik neem je mee op reis met een verhaal dat in de sterren staat geschreven. Een verhaal waarbij er ergens op enig moment een zaadje wordt geplant. Een verhaal van momentum, zo kenmerkend in het zakenleven of gewoon het leven zelf. Een verhaal van vader en zoon, van twee broers, van een stille motor die de boel draaiende houdt. Met als kers op de taart Dick and the Gang. En ik heb Dick and the Gang tot de macht R exponentieel. R. Al is het nu aan de gang, tot de macht R, om het ritme van de Blue Wave uit te dragen. Voor de wiskundigen onder ons, we kijken vooruit met zin voor het verleden. Maar er is nog meer. We spelen niet zomaar onze openingswedstrijd tegen Duitsland. Ook dat staat ergens in de sterren geschreven. We beschikken over een lokaal geheim wapen. Guillermo, mio conosci como Briegel. Duits supportersbloed tegenover Curaçao's bloed in hart en nieren. Aan wiens zijde staat hij? Hoe ziet hij dit WK? Welke analyse heeft hij in petto? Tot slot, beste lezer, een oproep. Want ja, dit gaat zoveel verder dan voetbal. En daarbij halen we alles uit de kast. Van zijne en hare majesteit tot het nationale team en onze eigen minister-president. Vallen ze uit hun rol?
Worden ze overmand door emoties? Reis mee met een verhaal dat verder reikt dan het WK. Ja, dus het heeft ook een maatschappelijk belang, hè? Absoluut, absoluut. Ja. Het is in feite een boek waarvan ik ervan overtuigd ben, als je dit boek binnen 10, 15 jaar leest, dan is dit nog steeds heel relevant. Ja, ja, Ja. ja. En het is niet alleen een boek van Curaçao voor Curaçao, maar in feite een uitnodiging naar eender welke voetbalnatie, Ja. omdat het gaat over zaken in het leven, over vallen en opstaan, over chaos, over tegenslagen, over cohesie, over een niet breken wanneer men denkt van nu gaan ze breken en toch nog die graspriet aanreiken om er bovenop te komen. Er zit ook humor in, er zitten hele humoristische passages in. Ja. Dus, en het is in feite een combinatie van non-fictie, wat echt gebeurd is, en ik heb er natuurlijk ook een beetje fantasie bij Dat is gehaald. wel- ja, Ja. oké. Maar ja, ik hoorde al Jesse, dus bij de nettobar die je tegen bent gekomen. Ja. Die komt Briegel, had je het net ook over. Juist. Broer van Jesse. Dien Goré heb je gesproken. Absoluut. Wie nog meer zo in het boek? Ik heb 5 spelers, met 5 spelers Oké. een WhatsApp-videogesprek gehad. Oké, Met Leandro Bacuna, onze captain. ja, Ja. heel mooi. Ja, Ja, met Juninho, zijn broer. ja Junior, ja. Met Livano Comenencia. Ja. Ja. Met Eloy Room. Ja, keeper. de keeper, ja. En met Kenji Gore. De zoon van. Ja, dus allemaal verschillende gesprekken. Maar weet je wat het mooie was? Ik zei aanvankelijk tegen hen, weet je, ik heb 10, 15 minuten nodig. Niet meer. Maar we begonnen te praten. Ja, nee. En weet je... Half uur, 3 kwartier Maar ze waren, verder, ze waren in the moment. En we hebben heel veel plezier gehad aan de telefoon ook. Ja, ja. Het was echt leuk. Het ging over, weet je zag ook, het was authentiek. Ja. En daarom verliepen de gesprekken zoals ze liepen. Wat is u het meest opgevallen in al die gesprekken? Hele goede vraag. Interessante vraag. Eenheid. De eenheid die de spelers voelen onder elkaar. Want ze zeiden ook van, uiteindelijk wie er ook ons leidt, wij gaan voor elkaar door het vuur. Dus die boodschap hebben ze onafhankelijk van elkaar allemaal aan mij doorgegeven. En natuurlijk ook met zin voor het verleden, in die zin van, er zijn ook tragische gebeurtenissen geweest in het verleden. En dat nemen ze mee, bijvoorbeeld. Ze eren de doelman destijds van Vesta Pieter. Die eren ze iedere wedstrijd met een soort amulet. Heel mooi. Ik moet zeggen, het pakte mij heel erg toen ze mij dat verhaal vertelden. En hoe rauw en zuiver en mooi dat overkwam. En het is mooi dat ze dan dat gevoel, die emotie meebrengen en dat blijven eren. Ja. Want de woorden die ze voor die jongen een veil hadden, dat waren heel mooie woorden. Hij was bijvoorbeeld de eerste die het openlijk ook zei als speler. Zo lang geleden. Van, kom erbij jongens. Hij zei dat dan tegen bijvoorbeeld Johnny. Kom erbij. We gaan het halen op een dag, wij zullen daar staan. En kijk, ze spelen niet alleen voor zichzelf. Ze spelen niet alleen voor hun familie, voor hun vrienden. Ze spelen niet alleen voor de natie. En dat doen ze met een ontzettend groot hart, dat heb ik heel goed gemerkt. Maar ze spelen ook voor een ploegmaat die destijds het leven heeft gelaten. Ja, klopt. Ja, dat is mooi. Veel Curaçaoënaars zijn naar Nederland verhuisd. Ja. Je ziet het nu ook terug in het voetbalelftal. Veel zijn kinderen van Curaçaoënaars die in het verleden naar Nederland zijn gegaan. De meeste van hen zijn zelfs in Nederland geboren. Ja. Maar ze hebben nog een connectie met het eiland. Wat je wel ziet is dat nog steeds... En volgens mij in België heb je dat ook, hè, met de koloniën van België vroeger. Ze kiezen dan... Eigenlijk de betere spelers kiezen dan toch voor Nederland, om voor Nederland te spelen. Je hebt de broers Timber, Ja, Gertruida. juist. Er zijn nog een paar die in het verleden niet gekozen hebben voor Curaçao. Hato zit nu ook in het Nederlands elftal. Uit die gesprekken, denkt u dat dit iets zal veranderen voor de toekomst, voor het elftal van Curaçao? Zullen ze toch eerder de stap maken? Ja, nee. Bijvoorbeeld dat iemand zoals Rome dat heeft gedaan toen destijds. Ze hebben toen een Gold Cup gehaald, hebben daar goed gepresteerd. Ja. Nu WK gehaald. Organisatie misschien zelfs nog iets beter dan vroeger. Het is ook een challenge altijd, hè? Kleine landen, om die Zeker. organisatie. Het is iets heel groots voor ons om te kunnen organiseren, om het bij elkaar te houden. Ja. Zou dit iets verder teweeg kunnen brengen voor de toekomst voor Curaçao?
Ik heb daar een heel goed gevoel bij. Ja? Ik denk van wel, want kijk, als Curaçao, dat is bijvoorbeeld een van de personages, Briegel, hè, wat ik zei in de inleiding, Mio conosco como Briegel. Hij zei bijvoorbeeld, ik vroeg aan hem, Briegel, zeg eens, wanneer ben jij trots op Curaçao, op het nationale team? Zegt hij, als ik zie dat ze alles gegeven hebben, zegt hij, dat ze zich helemaal de naald uit het lijf hebben gelopen, dat ze ervoor gegaan zijn. Zegt hij, maakt niet uit nog het resultaat, maar zegt hij, dan geven we daarmee een stempel af. Geven we daarmee een brevet af van, hey, kijk eens wat we gedaan hebben, wat we gepresteerd hebben. Dit is iets om rekening mee te houden als dan de volgende CONCACAF-wedstrijden zullen plaatsvinden. En ik kan me voorstellen, want het is natuurlijk heel inspirerend ook. Hè? Want de mensen zien nu alleen de logre. Hè? Ze zien niet alles wat eraan vooraf gegaan is. En dat heb ik hier en daar mooi kunnen meenemen in het boek. Maar natuurlijk, dat, volgens mij zal het een magnet factor zijn. Want terwijl niemand ooit vroeger dacht, en ik moet even een kleine correctie toevoegen, want er was al iemand die heel lang geleden gewoon een zaadje had geplant bij zichzelf en zei van, we gaan naar het WK. En ze lachten hem uit. Ook die persoon heb ik geïnterviewd. Ja, heel mooi interview. Mooi interview. En hij ziet het ook al verder. Want sommige mensen zeggen, dit is een once in a lifetime opportunity. Oké, we hebben die gegrepen. Maar er zijn ook mensen die zeggen van, the journey has just started. Ja? En in die zin, kijk, weet je, er zijn heel veel goede spelers. En natuurlijk, voor oranje spelers natuurlijk op voetbalniveau is dat een hele grote prestatie. Maar als je dat net niet redt, ik denk dat de twijfel nu meer zal toeslaan bij die spelers, wanneer ze zien dat uiteindelijk het Curaçaose team op het WK aardige dingen laat zien. Dus voor hen, kijk, voetbal is niet alleen verstand, hè, het is emotie. Hè. Het is emotie. Dus, het is net zoals in het veld, je hebt je positie en je hebt je gedrag op het veld. Maar als dat gedrag totaal niet overeenstemt met je positie, dan zullen mensen ook zeggen, maar hoe komt het dat die persoon op die beslissingen neemt? Waar komt dat vandaan? En dat heeft dan waarschijnlijk te maken met de emotie die daar onderliggend aan is, dat hij zegt dat hij misschien geen vertrouwen heeft of niet snapt wat juist de signalen waren vanuit de staf en zo verder. Dus die emotie, dat wordt een belangrijke factor voor de toekomst. Ja, daar ben ik ook het meest in geïnteresseerd. Dus los van het boek, wat gaat er gebeuren na het WK? Ja. Wat zal het even... Kijk, mooi dat we het gehaald hebben. Je hoopt dat we, zoals Briegel dat ook zegt toen ik met hem sprak, van, als ze alles geven, weet je, dan kan je ook met opgeheven hoofd, al verlies je, al ga je niet door, kan je met opgeheven hoofd het veld afstappen. Ja. En dan maar het effect daarna. Hoe bouw je in voor de langere termijn consistentie? Bijvoorbeeld Trinidad en Tobago heeft ook het WK gehaald en daarna niet meer. Ja. Jamaica is een keer gegaan, daarna niet meer. Ja. Haiti gaat nu weer, volgens mij na meer dan 30 jaar gaan ze weer een keer. Volgens mij die hebben ook ergens in de jaren 74 of zo, hebben ze het ook gehaald. Dus er zit een heel groot gat qua tijd tussen. Klopt. Hoe kunnen wij het anders doen? Hoe kunnen wij dus nog iets meer bewijzen van, wij zijn er en we zijn er om te blijven. Je hoeft niet, logisch, je gaat het niet elk WK halen, maar misschien dat je binnen 8 jaar, 12 jaar tijd ben je er weer. Weet je, dan bouw je in consistentie. Dan ben je altijd a force to be reckoned with. In de regio ook. Absoluut. Kijk, nu is het zo bijvoorbeeld, kijk, zoveel... Het was een tijdje zo, hè? Toen voetbal nog amateur was, hè? Ja. Was Curaçao werd beschouwd als een van de voetbalmogendheden in de regio. Oké, ja. Ja, met de bijnaam van het team, La Pantera Negra, kwam van de bijnaam van de keeper, Hato. Er zijn parken naar hem genoemd waar hij heeft gespeeld, semi-professioneel. Ik weet niet, Costa Rica, ik weet niet zeker. Weet je, dus het is, we hebben Olympische Spelen een keer gehaald met voetbal. Oh, dat wist ik niet. Ja, wow. Helsinki. Oké. Kan je nalezen. Volgens mij staat het zelfs op internet. Oh, apart hè? Ja, zal ik zeker eens nalezen, ja. Ja, dus weet je, hoe kan je dat proberen toch
ja, daarna is voetbal, sport is professioneel geworden. Ja. Ben je te klein land voor om mee te blijven gaan. Maar in feite is een beetje de wereld is je vijver geworden. Nu, Ja. En ik moet zeggen, één specifiek gesprek ten aanzien van jouw vraag is mij bijgebleven. Ik zal niet verklappen wie het gezegd heeft, maar het staat in het boek. Maar het was heel duidelijk de boodschap. Namelijk, we spelen ook voor de toekomstige generaties na ons. Ja. Dus het zit er ingebakken bij deze groep. Dat heb ik geproefd. Ze willen een legacy nalaten, maar ook anderen overtuigen van het feit van hoe bijzonder het wel is dat je van op zo'n afstand, want ze zitten allemaal ver weg van het eiland, het eiland kunt vertegenwoordigen. En soms denken mensen misschien van oké, ze zijn hier niet geboren, ze hebben de cultuur niet van jongs af aan, dag in dag uit misschien meegemaakt of op een andere manier meegemaakt. Maar ik kan je verzekeren, de gesprekken die ik gehad heb, die jongens voelen zich zo verbonden met het eiland. Tot op zelfs het moment dat ze niet eens wisten dat die identiteit er was bij hen. Dat is in feite heel, heel apart. Ja. En daarom zeg ik ook, dit is een boek niet alleen voor Curaçao. Het is ook voor andere voetbalnaties. Want heel veel zaken die daarin staan, daar kunnen mensen zich in herkennen. Ja. Ik denk, het geeft ook invulling geeft invulling aan wat FIFA, denk ik, ook wil bereiken. Ja. Denk ik. Anders hebben ze hun regels niet aangepast. Ja. Dat dit mogelijk is gemaakt. Dat is ook zo, ja. Nee. Dus ik denk... Dat het zal wel geen toeval zijn. Nee. Dus, we kunnen nog heel lang doorpraten. WK? U gaat kijken? Ja. Gaat naar Verenigde Staten? Nee, ik blijf hier. Blijf hier? Ja. Bier staat hier kouder, hè? Ja, dat is het. Ja. Het is ook lekker. Ja. Het is, je kent de omgeving en ik denk dat de ambiente enorm zal zijn. Halve finale Curaçao-België, voor wie bent u? Weet je, als ik direct een antwoord zou geven, dan zou dat niet kloppen. Goeie vraag. Want weet je waarom ik dat zeg? Ik voel nu meer, ook omdat ik met de spelers gesproken heb en met Dean en mensen eromheen. Ik voel echt waar, ik voel meer emotie bij Curaçao dan bij mijn eigen land. Natuurlijk, als ik ze zal zien spelen in België op het WK, dan doet dat natuurlijk iets met je. Hè? Maar het is nog een beetje, op dit moment, alles wat met de Rode Duivels te maken heeft, is op dit moment een beetje te ver van mijn bedshow. Okay. In dit verhaal zit ik al maanden. Hier wordt al maanden emotie en trots opgebouwd, ook voor mezelf. Omwille van de dankbaarheid die ik voel dat ik dit heb kunnen schrijven. Ja. En samen met het team van spelers en staf en mensen eromheen, zoals een Jean Francisca en zo verder. Ja. En Remco de Vicentini en zo verder. Dus de emotie is meer voelbaar bij mij nu. Ja. En ik heb dan zoiets van, wat het ook wordt aan die uitslag, I'm gonna be happy. Ja. Ik trek meestal een andere gelijkenis, toch? Ja. Tussen Curaçao en België. Wat wij hebben gedaan is een klein wonder. Dat ons is gelukt. Maar voor mij is wat België ook is gelukt een klein wonder. Want een heleboel mensen beseffen het misschien niet, maar er zit toch best wel een sterke tweedeling in België tussen Vlaanderen, Wallonië. En dat heeft ook heel vaak in de sport heeft dat geleid tot situaties dat niet bevorderlijk was voor het nationaal team. En volgens mij tot laatst, niet lang geleden, waren er ook clashes nog steeds in het voetbalteam. Tussen de jongens uit Wallonië, de jongens uit Vlaanderen. Het valt heel goed mee hoor. Ja. Het is, want ik heb wat ik nu kijk en dat heeft mij... Ik heb een beetje gelezen over vroeger dat het wel best wel een probleem was in de kleedkamer. Af en toe je ziet twee verschillende groepen. Net zoals Spanje heeft dat ook. Daarom heeft Spanje ook heel lang geduurd voordat ze een coach hebben gevonden om de jongens een beetje om een eenheid van te smeden. Catalonia, Andalusia, Baskeland. Elke bepaalde spelers komen uit een andere regio. Ze zijn niet zo... Weet je, soms vraag ik me af, is dat echt altijd terug te voeren tot taal?
weet je. Want natuurlijk in België heb je natuurlijk het Franstalig deel en het Nederlandstalig deel. Ik denk, ergens heb ik zoiets van, het maakt uiteindelijk niet uit. En ik zal je een voorbeeldje geven uit de muziekwereld. Ken je de Belgische artiest Stromae? Ja, qua naam. Bijvoorbeeld van het liedje van Papa Outé of Formidable. Ja. Ze vroegen aan hem, hij is wereldbekend geworden. Ja. Overal waar hij optrad volle zalen. Hij heeft Amerika veroverd, hij heeft Canada veroverd. En ze vroegen hem, maar waarom zing je niet in het Engels? Zegt hij, ik zing in het Frans. Zegt hij, omdat vanuit mijn overtuiging, als ik in het Frans zing, dan komt dat aan bij mensen. Ja. Zelfs al begrijpen ze niet wat ik zing. Het komt aan, ze voelen die emotie. En daarom, zegt hij, zing ik in mijn moedertaal. Ja. En ja, dat was fantastisch. Dus ik denk als er dan bijvoorbeeld schermutselingen zijn of iets, ik zeg maar iets, tussen Franstalige spelers. Je hebt ook, in België, in het nationale team, heb je ook tweetalige spelers. Het maakt niet uit. Maar ik denk dat het eerder iets te maken heeft met persoonlijkheid van die persoon. Je kunt niet met alle spelers even goed overeenkomen in een team. Ja. Maar je weet wel van, als we hier nu eventjes op het veld... Ik zal even het woord gebruiken, je snapt het wel, sorry. Maar als je nu even de konjo moet zijn op het veld, dan ga je dat zijn. Dan moet je dat zijn, want soms is dat heel erg nodig dat je op het randje gaat spelen. Ja. En die dynamiek, ik denk dat het soms een beetje overtrokken is. Dat het puur om een taal. Ik denk dat taal meer dan gebruikt wordt als... Nee, het is niet alleen maar taal. Hè? Nee, tuurlijk niet. Nee. Maar... het heeft te maken ook eigenlijk, net zoals Vlaanderen, is het ook een beetje politiek te maken ook. Maar men haalt er dan alles bij. Hè? Juist, het is één grote cocktail. Ja, een beetje separatistisch wel. Ja. Dus komen veel als het goed gaat, als het goed gaat, dan is er nooit een probleem. Maar als het slecht gaat, dan zoekt men naar ankers om te zeggen van, misschien kunnen we daar iets over schrijven of weet je. Maar uiteindelijk de wonderen. Het is België gelukt, Spanje gelukt. Wij hebben ook een klein wonder. Jazeker. Ja. Veel kijkplezier komend weekend. Jij ook, Gino. En bedankt voor de uitnodiging. E assim nós chegamos na final de outro trecho, Sorgugina, nosso papo é com o senhor Gui Cousins. Nosso papo com ele sobre Buki, World Cup Curaçao. Buki ele escreve over de team de seleção de futebol de Curaçao. É gadona, é emocionante. Tore konan kula kulonga rol que é que nós está inanga agora aqui, mundial da comissão diz aqui. De que recalque que costa great sim dia porque Buki você interesse. Essa entrevista na nós estamos great no mundo, Curaçao é um nome para plamar no mundo agora aqui, é o qual que nós logra algo grande, lá que nós vamos gostar de esse. Danke de todo mundo que nós e até uma próxima ocasião.